hier in Amsterdam voor de Amsterdammerij bij Dutch PHP Conference 2008. Dit keer ben ik niet alleen, ik heb iemand bij me, Sander van Nerdtv. Yes. Sander, wat ga je zien vandaag? Ja, ik ben vooral geïnteresseerd in de keynote speech van Zef. Ja. Zef is een van de developers die al heel lang betrokken is bij PHP, eigenlijk al vanaf het begin. Okay. Ja, ik ben wel benieuwd of hij nog pittige uitspraken gaat doen. En verder is het vooral heel veel enterprise dingen. Ja. Ja, er zijn wel wat interessante sprekers bij. Ivo Jans. Oh ja. Ja, nog een heleboel. Okay. En het is vooral ook een netwerking event, dus developers onder elkaar en gezellig pizza drinken en ja. Een beetje dingen uitwisselen. Ja, zeg maar. precies. Nou, oké, we hebben niet, spreek je straks alweer. Jo, is goed. Okay. Hoi. Hoeveel man is nou aanwezig vandaag? Ik schat, want er zijn nog heel veel mensen extra binnenkomen lopen. Maar 370 hadden we al Sowieso. vanmorgen. Ja. En ook mensen uit het buitenland hoorde ik. Ja, dat klopt. Mensen uit Polen en uit Engeland en Wat leuk. Finland. Grappig. Duitsland. Je was gisteren dus ook bij de tutorials. Hoe was dat? Ja, dat was leuk. Okay. Ja, gewoon even hands-on wat dingen uitproberen. Zeker En goed op de inhoud in bezig. Ja, was leuk. Zeker met XDebug zijn we geweest. Okay. Ik ben gisteren geweest en dat was op zich wel interessant. Ja. Oh, dat is de tutorial bedoel je? De tutorial. Oh, oké. Dan ga je er wel gewoon wat dieper op in. En het was inderdaad wat dieper op in en dan heb je gewoon meer tijd om zulke soort dingen te belichten. Ik bedoel, tijdens de andere presentaties hoorde ik dat ook wel veel weer terugkomen. Dus wat dat betreft vond ik het een beetje een herhaler voor af en toe. We just did a talk on PHP, the development of PHP, and how it all grew from actually, well, pretty much nothing to what it is today. Mm-hmm. And you made an interesting case that you said there's not going to be a lot of change in PHP 6 in comparison to PHP 5. So can you tell why that is? And so the reason for that is very simple. I think that from a language perspective, PHP is quite mature. If you look at the rate of changes from 2 to 3, 3 to 4, 4 to 5, there were very substantial changes, but there was still a trend of fewer changes. From 3 to 4, there were much more changes than there were from, say, 4 to 5. And there's still going to be less changes in 5 to 6. Again, the reason for that is that it's mature, it's already doing what most people need. In 6, what we're really trying to address is one specific limitation of PHP in multi-language environments and the Unicode support. Mm-hmm. But other than that, it should really look quite familiar to everyone. You shouldn't expect a very serious change in the language itself. So we won't see a lot of broken applications and... Oh, I didn't say that. Vind je ook zelf dat PHP klaar is? Nou, misschien is PHP wel klaar, maar dan moeten we gaan kijken hoe dat we dan zorgen dat het tussen de concurrentie die er is, hoe dat we het dan beter gaan profileren. Goed toegepast gaat worden, zeg maar. Nou, ik denk dat we het De lijn was ook van, we gaan nu meer naar frameworks toe. Ik denk dat als je straks een heleboel dingen hebt die gemeen goed worden in frameworks, dat het dan wellicht nuttiger wordt om die dingen in PHP op te nemen. Zodat ze bijvoorbeeld niet bestaan uit PHP-code, maar uit C-code en dus bijvoorbeeld sneller draaien. Lorna, we just had your presentation. How did it go? It went pretty well, thank you. Yeah. You had a lot of audience. Yes. So you were nervous? I was very nervous. There was more people than I expected. And you're also, I see, one of the PHP women? Yes, that's right. So the lack of women, is that because of the culture or are there other reasons as well? Certainly for me, the culture, I now understand why people leave the profession and go and do something else. Why? It's just I have no female peers, I don't really have a support network, and that's what PHP Women is about. Okay. So although we are few and far between, I've made friends with women around the world who share my profession, share my passions, and share my frustrations in the workplace. So it's like a support group. Ja, dat was een beetje algemeen. Ja, Lorna is ook van iBuilding, zij programmeert PHP. Ja. Heb je er wel wat van op kunnen steken? Nou, wat ze eigenlijk vertelde, dat wisten we al en dat doen we al. Dat wist je. En waarom heb je specifiek gekozen om daar dan heen te gaan? Er zijn heel veel presentaties op dit moment. Het ging over version control en over hoe je dat goed in je team kon gebruiken. Oké. En ik had gehoopt dat ze wat nieuwe dingen want jullie zijn er zelf wel al mee bezig. Ja.
Ben je zelf ook aan het twitteren? Ja. Veel mensen zijn waarschijnlijk jou aan het volgen. Ja. En dus wat leuke berichten kreeg je binnen? Want ik krijg meteen waarschijnlijk ook feedback van de presentaties die er zijn. Ja, precies. Ik kan er een beetje bijpakken. Ja, graag. Ja, van ons eigenlijk over de mensen zeggen van, dit is een interessant onderwerp. Of als iemand bijvoorbeeld boven hebt net over konijntjes gehad. Ja. En ik weet niet of je het gezien hebt. Maar... Ja. Die reactie wil ik horen. Wat kreeg je daarop te horen? Ja, nou dan krijg je reacties als, even het inladen. Ja. Maar dan krijg je reacties als van, waar kan je die dingen kopen? Of die wil ik ook. Dat soort reacties zijn gewoon natuurlijk. Ja. Het is een beetje meer de lol-factor, zeg maar, om het congres heen. Maar ook mensen die elkaar zeg maar, wijzen op nieuwe dingen die ze horen. Zo van, ik heb dit onderwerp gehoord, dat moet ik gaan googlen. Of daar moet ik iets over uit gaan zoeken. En dan delen ze dat met de rest, dat de rest dat ook kan gaan uitzoeken. So we just heard you talk. You had a lot of comments about cloud computing, which in my opinion is a very big thing and a very big issue. It's much more cost efficient than the regular methods in certain cases. But my manager always says to me, how can we make sure that these solutions are risk-free? But we cannot guarantee that. So have you any comments on that? Well, you can't guarantee that any solutions are risk-free, really. The question is, how do you manage that risk? And what's useful to think about is the fact that the companies behind these cloud computing services often rely on those services themselves. If you think about Amazon Web Services, it's the same infrastructure that Amazon uses. So, in terms of reliability, if Amazon Web Services goes down, it's likely that Amazon goes down itself. And for every dollar that a small company that uses AWS loses, Amazon is probably losing a few $1 million. So I would say that it's in their interest to keep these services up and running. Not to minimize the importance of your uptime, but it's to their interest to keep these services running. Probably more so than to you. Ik was bij de Cent Framework en die ging over algemene programmeerregels. Ja. En het is leuk om ze weer eens te horen en dan daar gewoon weer eens even gebruik van te gaan maken. Overal het cijfer zeg maar voor het congres? Een 8. Ja, we zijn hier op de Dutch PHP Conference. Jullie zijn organisator ervan. Er komt binnenkort, als het goed is, voor jou een boek uit. Ja, klopt. Hoe lang gaat het nog duren? De digitale versie zou eergisteren uit moeten zijn. Hij heeft iets vertraging opgelopen, dus ik hoop dat het komende week uit is. En de papieren versie, echt een fysiek boek in de winkel, 26 juni. De titel is, wat zit de titel eigenlijk? PHP Architect's Guide to Enterprise PHP Development. Precies. Enterprise PHP in het kort, Precies, zeg maar. Dat was hem inderdaad. Ja. Nee, je ziet inderdaad steeds meer, dat zie je vandaag ook, steeds meer Enterprise PHP Development. Ja. Hoe denk jij erover? Is dat een goede ontwikkeling? Is dat geen goede ontwikkeling? Uiteraard. Ja, ik denk dat het een hele goede ontwikkeling is. Je ziet eigenlijk dat PHP steeds meer gebruikt wordt in het serieuze bedrijfsleven. Dus het niveau van PHP-applicaties stijgt. Ik bedoel, de Web 1.0 content sites die zijn we voorbij. En je kan er nu serieuze applicaties mee maken. En dan is het wel goed dat mensen ook een bepaald niveau van programmeren en van werken met PHP gaan aanhouden. Want ik zeg altijd, het voordeel van PHP is dat het makkelijk is te leren. Iedereen kan het leren, maar dat is ook gelijk het nadeel. Want daardoor heb je ook een heleboel software van lage kwaliteit. En met dit soort bijeenkomsten proberen we dat niveau een beetje op te krikken. Om te zorgen dat mensen ook van die professionele onderwerpen wat meekrijgen. De meesten die hier komen, zeg maar, die verwachten denk ik wel wat meer de diepte in te gaan. Dan dat je een beetje een oppervlakkig verhaaltje krijgt van dit is mogelijk. Ja. Dan denk ik dat word ik er wijzer van. Ja, nee. Ja, leuk. Leuk verhaal. Ja, terugkerende elementen leek wel te zijn. Commentaar over Twitter, site, misschien wel bekend. Ja, ik hoor hem. En er waren een aantal andere dingen waarover... No Ruby on Rails. Ja, precies. Ja. Dat leek een beetje de algemene stemming vandaag. Nou, dus dat gaan we volgende keer weer? Ik zeg volgend jaar weer, ja.